Dan gaan we verder met Sjoerd van Tuin uit de Westerijn is weer in de studio. Sjoerd, ik ken die net heel goed zien, alle planten, maar ik ken die mooi via het beeldscherm wel zien. Welkom weer. Het is de eerste van de maand en daar hast je hier al je tips voor u gelukkig. Daar hast heel wat mijn naam. En ik wil eigenlijk beginnen met de olijfboom. Want zoals wist, ik weet net heel veel van planten al. Maar daar hast een olijfboom mijn naam. Maar daar hast ik voeding voor olijfboom mijn naam. En nou ha ik dus 2 olijfbomen. En ik denk, ik ga daar meteen de vraag stellen. Wat maakt rond deze tijd van hier mijn olijfboom dwan? Nou, eerst goeie middag zitten. Wat maakt er mij dwan? Dit is nou een hele mooie tijd om ze te snoeien. Dus je nou toch wel dat een olijfboomjes nou na de winter dat ze het blad wordt vallen laten, dat ze wat lelijk worden. En dan wat meestal vaak door, dan snoeien ze de puntjes er wat uit. En ben meestal eigenlijk te bang om te snoeien. Maar dan mag je echt even rigoureus erom knippen. Ja. En even flink voeding Jan. En dan is het zien dat eind mei, juni, dan komen de sprutjes eruit en dan worden ze weer prachtig mooi. Want dat ik nou bijvoorbeeld mijn olijfboom, die ga ik juist toevallig in wetter, want ik denk dat helpt dan heel erg. Maar het is dus heel logisch dat die eigenlijk die bladjes heel dor worden binnen nou, omdat het winterwest is. En het is net van, ik jou nou in wetter dat het dan in één keer weer goed gaat. Het is juist goed om die olijfboom weer goed te snoeien. Je moet even pijn leiden, dus even flink weer omknippen en dan worden ze mooi. Het is het bruine blad, het komt vaak door een skimmel hier in Nederland. Ja. Het is dat het eigenlijk een hele lange wierte winter is. Dan krijg je een skimmel op het blad. En daardoor valt nou het blad eraf. Dus eigenlijk gewoon even waarom snoeien tot aan de stam, zou ik dan zeggen? Ja, dat is de hoofdstam stingen. En dan die siettaken echt, wel tot 4 tot 10 centimeter helemaal weer omknippen. Het ligt heel gek. Je doet gewoon een kele stam maar een paar kele siettakjes beeld stingen. Maar dan worden ze het mooiste. Dan worden ze het mooiste. Ja. En daar had ik een poetje mijn naam. Dat is voeding van olijfbomen. Ja. Dit is heel goed om dat dus een olijfboom te hebben. Ja, hoe werkt dat? Nou, dit is dan een organische mest. Dat is altijd belangrijk om organische mest te gebruiken. Dat is ook goed voor het bodemleven. Ja. Als je kunstmest strooit, dan was het eigenlijk in bodemleven over. Dat is zouten en dan maken de wiermkes en de insecten wat in de grond zit, maken dat deer. Ja. Dan had je wel 1 keer een goede groeispurt, maar daarna had je dus eigenlijk niks meer. Dus daarom is het altijd een organische mest gebruiken. En het werkt in een pot ongeveer 2 tot 3 maanden. Dus als dat nou smist, dan doe het in juni nog een keer en dan in september doe het nog een keer. En dat keer met hetzelfde poetje of doe je per keer een poeder erin? Nee, dit is genoeg voor wel 2 bm'tjes om het hele seizoen 3 keer. Dus dat staat op de handleiding natuurlijk. Ja. Dus dit is belangrijk, de olijfboom even omsnoeien en voeding helpen. Ja, dus dan gaan die goed de lente in. Ja. Dan gaan we verder. Volgens mij hier de sto ek laurier mij. Ja, een laurierplantje. Vond ik leuk, want eigenlijk kijk eens vorige keer toen we door de munt. Dit komt door de laurier. Dit kist ik eten met sieren natuurlijk. Ja, ja. Die kist gewoon in het tuindel zetten? Die gewoon in het tuindel zetten en dan groeit het eigenlijk ontzettend snel. Als die een plantje keepers, dat is voor de rest van je leven hast de laurierblad. Serieus? Ja. Want laurierkepers dus normaal in de supermarkt. En volgens mij, als ik die goed begreep, als kooks met laurier, hast normaal 3 bladjes nodig. Als dit broeks, haast maar 1 bladje genoeg. Ja, dat verse, er zit meer olie in. Dus dat is dan een betere smaakversterker als die droege. Ja, wat goed. Dus een plantje laurier. En het is echt nog, het leuke is echt nog, zo'n plantje kost zo'n euro. Maar als je dan zo'n poetje haast met een paar bladjes betalen, stek al 3 of 4 euro dus dat ik ook goed natuurlijk. Ja, en deze kist gewoon boetendel zetten? Ja. En dat wordt dan een hele grote plant, ek? Ja, als er niks van dost, dan wordt die 4 of 6 meter heeg kan er wel worden. Maar is de hele buurt, laurier. Ja, ik is er wel een handeltje nice beginnen. Een handeltje nice beginnen. Even zien. En dan vond ik het echt nog interessant. Dat binnen ding die het mij sowieso opvallend binnen. Dat wie hoe heet die? De Louisa, het vetplantje. Louisia, sorry. Ik vond dat interessant, omdat het nou natuurlijk Peerskeweekend is. Er zijn waarschijnlijk volle mensen niet even langs het hoofd gaan. Die het even een plantje brengen naar een graaf. En Doos zei dus, dit is een perfect plantje daarvoor. Ja, hoest eigenlijk hier verrot het sneller dan dat het verdroegt, zeg maar. Dus die hoeft eigenlijk maar heel weinig water. Dus die kist dan op een potje bij het graaf zetten en dan als er met 2-3 weken werks komt, dan weer een beetje water, dan gaat er genoeg gewoon. Dus dan doet hem in een potje, zet hem op een graafdel, dan redt hij zichzelf. Hij hoeft net in de groen. Nee, deze hoeft net in de groen. En dat is de Louisia. Ja. En dan helst de uitbloeide blomstengels er wordt uit, alle keer na 3 of 4 weken en dan
bloeit het echt de hele symmetro. Ja, en hast je hem alleen in het roos of ben je er meer? Nee, dus in geel, in het zacht geel, wit, redig. Ja, ik ben hele prutte kleuren minder, ja. Ik vond het interessant, want ik weet dat dus net. Ik snap dat heel veel mensen een plantje meenemen willen naar een graf. Maar dat is dan eigenlijk helemaal net wist wat ze del zest. Maar als tussen dat dus del zest, dan hast er echt nog wat om. In de zin, als de volgende keer weer omkomst, bloeit er waarschijnlijk nog steeds. Ja, zeker. Super. De Japanse kers hebben we hier. Dat is de enige die ik eigenlijk weet als plant. Dat is deze, hè? Ja, klopt. Dus ja, goed. Wat is de herhande gewoon? Die zet gewoon in de groen? Dat is gewoon in de groen. Die, als die aan uitbloeit is, die mag eigenlijk snijden bloeien, maar die dan weer omsnoeien. Ja. En dan maak ik het er weer neer schuiten en dan maak ik de derde blomknop weer op voor het volgende hier. Wordt vaak meestal dan, je ziet in het winter, je is een plant snoeien en zei ja, hij bloeit net, maar dan snoeit hem in de verkeerde periode en dan knipt ze eigenlijk alle blomknop voor. En wanneer mag ze dus wel knippen? Dat is in het... Nou, ik zat in mijn weekend 2 uitbloeit is, dan knipt ze hem weer om. Oh, dus eigenlijk is dat weer bijna het natuurlijk van mensen om in de lente BM snoeien te geven. Ja. Oké. Dus die bloeit nou op takken die er haar aan een simmeren maken had. En als je voorrust je denkt de vlinderstruik, die kiest nou nog wel voor snoeien. En dat is een scheutbloeier, dus die maken takken en daar op het einde van die tak maken er dan een nieuwe blom. Ja. En dat is de butterfly candy. Die stond hier, hè? Dat is dan een dwergvlinderstruikje. Ja, dat vond ik echt heel grappig als dat zei. Dus. Hoe werkt, want normaal is een vlinderstruik heel kut. Hoe maken ze een dwergvlinderstruik? Hoe ken je dat een dwergvlinderstruik bloeit? Ja, dit is gewoon een soort, dit is veredelen, dat het gewoon een dwerg bloeit. Dit is gewoon een andere soort van een normale vlinderstruik. Ah, ik snap hem. En deze maken het eigenlijk geen siert om, dus die siert het hem eigenlijk net uit door de tuin of in de natuur. Dat is eigenlijk net... die bloot gewoon niet. Net invasief, exoot net. Dus die kist mooi in de tuindel zetten, die redt zichzelf echt. Ja, en dit is dan een peersen hier, maar die is in het wit, in het roze, en het licht peersen, voor een beetje wel zonnewachtkleuren haast. Heel goed, heel goed. Even zien, waar ben ik hastig heen volgens mij, want we halen wel heel veel... uit de volle mijn. Nee, dat is heel goed. Er zit een mooi green uit. Is er nou iemand die het uitlichten was? Nee, siergras zie ik nog even mijn naam. Ja. Dit is dan de penicillium. Dat is eigenlijk dus het meest verkochte siergras al jaren. Lampenpoetsengras. Ja. Die kun je gewoon in de borderdel zetten. Ja. Bloei, hoe sterk is het dan? Wordt 60, 70 centimeter heeg. Ja. Is makkelijk snoeien. Ik zie nou her en der dat meestal ze net snoeit hebben. Maar ze nou eigenlijk deze week en wolverom snoeien was best. Knipst het green en direct alweer uit. Dus eigenlijk is de samenvatting snoeien, snoeien, snoeien. Ja, nou nog even flink snoeien. Het is nou helemaal goed. Je bent Jordan, je hebt morgen ben je hem dicht waarschijnlijk. Morgen ben je dicht. En het tweede peerskrij weer. Ben we weer hier van de yoghurt tot 4. Ja. En dan kun je meestal bij hem langs. Heel erg bedankt voor die komst. Ik bedankt. En een fijne peerske. Ja, dankjewel. Doe ik. Dankjewel.